Ze zag dat veer alleen maar in de kerk mocht kijken. De kerk van het Versailles van de slumjongens. Ik zag, ja mevrouw, maar ik dacht, nee mevrouw, vergaan over lieken. Ik wil het zien, ruiken, voelen, het Versailles van de slumjongens. Dat paleis van Etunam Sanctam Catholicam et Apostolicam Ecclesiam. En zo leef ik door de gang wo mijn pap ook heeft gelopen in het Versailles van de slumjongens. Want hij heeft er voor priester geleerd. Ze zeggen nog, hij was een van de slumste slumjongens. Maar ergens op de weg van Perasperaat Astra ging er het verkeer. Ze stuurden hem de kerk uit voordat er had gezongen van Deum de Deo Lumen Lumine Deum Verum de Deo Vero. En ik liep naar buiten en ik vroeg mich wie. Ik vroeg mich wie in hemelsnaam wie. Wie zou ik in hemelsnaam zijn geboren? Als onze pa hier priester was geworden. In dit Versailles voor een slumme jong.